God. Hoi hoi! Schwa! Heerlijke cultuur. Ja. Ik heb er zo van genoten al die jaren daar. Dat is vlak voor de oorlog hoor. Japan. Okimuro, hoe heet hij? Okimuro, hoe heet hij? Die schrijver? Murakami. Oh, Murakami. Okimuro. Murakami. Oki en Peppy en Oki. Ja, weet je dat? Heb je dat programma ooit op Nederland gezien? Peppy en Kokkie? Ken je dat programma van Nederland toch? Van die... Waren toch boekjes? Nee, dat waren voor televisie, een kinderprogramma. Peppy en Kokkie. Ja? Nou, dat ken ik van vroeger, ik vond er niks aan. Maar weet je dat dat tegenwoordig op Duitsland is? Ja. En weet je hoe het heet? Weet je hoe het heet? Peppy en Kokkie. Moet je met kinderen doen, dat vind ik wel leuk. Hè? Dan, en dan was bijvoorbeeld van die zo. Zo. Huh? Nog een keer. Nog een keer, Sjoerd. Weet je wie dat deed? Dat was Harpo Marx. Of die Marx. Ja, ja, dat soort dingen. Ja, dat soort dingen. Nee, dat klopt. Ja, ja, die, nee, ja, die hebben dit soort dingen. En die kon dus niet, nee, die kon dus, ja, niet praten. Nee. En die had dus zo'n harp, ja, Harpo, ja, Marx. Ja. En die was eigenlijk de lolligste. Maar die had vier broers. Kijk, dat is. Ja. Ja, ja, die deed dit soort dingen, ja, en dan altijd anders, ja, iets andersom. Ja, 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 zo, ja. En, ja. Oh, maar dat soort, ja, simpele, ja, grappen. Ja. Ja. Ja, klopt, ja. Harpo. En hoe heet die? Groucho, die liep ook zo, hè, met zo. Liep altijd te roken, toch? Ja, die liep zo roken en dan liep je zo. Hè, ja, dan, zo helemaal seconden achter hem. Ja, ja, seconden achter hem. Ja, als een soort... Ja. Dat was echt toen een geniaal stel in de 30 jaar. Die liep zo, dat gekke loopje, ja, van, ja, wat later die jongens, ja, in Engeland deden. Ja, hij had ook... Ja, maar hij is later... Ja, ja, precies. Ministry of Silly Walks. Ja, ja, hij had een soort Silly Walks. Ja, ja. Trouwens, mijn Silly Walks zijn beter dan die van die ja? Ja, veel beter. Ja? Die vind ik heel flauw om te zien. Oh, ik, ja, vind het op zich een goed idee, maar ik ben daar beter. Ja? Ik nu zo, maar ik kan heel goed zien. Ja, maar dat gebeurt... Kijk, nou, Silly Talks... Nee, Silly Fox is mij. Kijk, als je niet aan het schilderen bent, ik heb zoveel creatieve energie, wat moet je dan doen? Dan moet je maar absurd gedragen. Mm-hmm. Maar ik heb er ook weer schaamte gevoel. Dus ik kijk eerst als ik naar een café of er niemand in de straat is. En soms meer, ik heb het een keer gehad, dan liep ik gewoon, hè, dus op weg naar café. Het was nog niet donker. En aan het eind van de straat is een inham met een soort cultureel centrum. Dat is dan het Jacobijnenhuis. Dus ik liep me... Zo kwam je aan. En op een gegeven moment, ik liep dus door, ik dacht, niemand in de straat. En dan waren mensen in een pauze tijdens een cursus of iets dergelijks. Er zaten daar rookjes. En dan kwam jij aan. Daar, en ik ging zo. Goedenavond, normale mensen. Dat moet zo grappig. Hallo! Goedenavond, normale mensen. Ja. Goedenavond, normale mensen. En dan weer. Even wachten. Ja, ja, ja. Ander wolkje. Ja. Maakt niet uit. Of zo, bij wijze van spreken. Maakt niet uit, hè? Maakt allemaal niet uit. Ja. Ja. Ja, ik heb toen 3 jaar lang gevangen gezeten. De Franeke. Maar de medicatie is wel afgebouwd. De medicatie, die waren hopeloos. Ja, ja. Ik heb ook... Ik heb ook... natuurlijk behandeld geweest voor dwangmatige humor. En... ik ben op een gegeven moment als onbehandelbaar weer vrijgelaten. Maar ik heb dus laatst gehoord dat een van mijn therapeuten
die mist me zo. En die is verslaafd geraakt naar lachgas. Dat is grappig, hè?